Degradatiekandidaat AFC op bezoek bij nummer 5 VVSB. Maar de uitploeg, al een week in vorm, want het won vorige week van TEC, begint ook goed aan dit uitduel. Paas op Jesse en die schiet onderkant lat. Onberispelijk hard raak. Een heerlijk doelpunt. En een heerlijke juich, ook van hem. De paas van Rayleigh Ignacio. Het aannemen en het kijken en het is echt feilloos afgerond. AFC op voorsprong. Vlak voor rust. Kwee met de sliding. Raakt daar wel bij geblesseerd. Toch speelt Koelhan door. Krijgt er met een gelukje mee terug. Ignacio, dat is nummer 11. Hij kan scoren, dat weten we. Voor Kozakken Boys maakte hij er 5. En dit is nummer 6 voor AFC. En dat maakt samen 11. Buitenkant rechts, 0-2. En VVSB als torenhoge favoriet in dit duel. Toch op een grote achterstand. Josic. Krijgt hem mee. De aanvoerder van VVSB tegen de lat. Het zit de mannen van Jack Honsbeek ook niet mee. In de tweede helft waarin ze alles eraan doen om nog een aansluitingstreffer te maken. AFC in de slotfase. Met Rayleigh Ignacio. Gaat hij er nog een maken. Tegen de paal. En deze keer dus geen geluk voor de spits van AFC. Grootvaam. Goeie voorzet en Ignacio nog maar een keer en nu over de goal van doelman Valk. En dan blijft het bij 0-2 en kan André Wetzel tevreden zijn, want het staat nu heel dichtbij de veilige plaats nummer 14.